Het wie verlien hier volkssport nummer 1 en de sale wie volslijn uitverkocht. En dus dacht ik, een nice seizoen, basketbal begint te libben. Het mag toch wel goed komen, maar je zegt het ene hier is het oren net. De sale is leeg. Flow die er vorig jaar in zat en jullie zijn erbij geweest. Ja, dat creëert in één keer heel veel nieuwe fans. Maar die zijn ook door een zomer, ja, je ligt tot 3-4 maanden stil. Zijn ze ook even weer weg en je moet ze eigenlijk weer optrekken. Het contrast is grut om het begin van het nijseizoen bij LWD Basket. Verlien hier belibben de Leeuwarters een top hier en helden ze de hele finale. Uitverkocht hoes, dat weer uniek. Nou moeten ze weer van voorrouw om beginnen. En dus is de grote vraag, slaagt het dat? Dat krijg je nooit weer volgens mij. Dat is een unieke situatie. Dat is echt geweldig hier. Echt geweldig. LWD Basket speelt in de B-Next League, een competitie met Belgische en Nederlandse teams. De begrutting van LWD is ongeveer 5 ton. De grote namen uit België had 6 miljoen op de rekken. En gewoon docht LWD dus onderin mooi. Joet de wedstrijd tegen kampioen Den Bosch. Ja, ik denk wel dat de mensen moeten wennen. Hè. De media die, spelen er ook een grote rol in. Hè, van wat docht het team, wat docht LWD Basket. Ook voor de spelers is het even wennen. De tip-off maar 2 keer. Het wie een drokke simmer bij de Leeuwarters. Troch het topseizoen is haast de volslijne selectie voortgongen. Dat zoen ze kassa. Maar niet is minder wier. Je denkt altijd van als je goed presteert, dan staan de sponsors voor de deur. En dan komt iedereen zich spontaan wel aanmelden. Nou, dat is niet zo. Basketbal is gewoon een relatief kleine sport in Friesland. En Friesland is ook een kleine markt qua sponsoring. Dus er moet nog steeds heel hard aan werken om sponsors binnen te halen. En daar is succes of geen succes is er eigenlijk niet echt een hele grote factor voor het groeien voor. Inname is Wobbeleun in Ljouwert. Coach Vincent van Sliedrecht. Stie in de belangstelling van verskate clubs, maar hij woont net voort. Om meerdere redenen. Het grootste is mijn gezin. Dat zal voor mij altijd op één blijven en wij doen het goed in Friesland. We gaan er lekker op hier, dus dat is fantastisch. De reis die je hier mag doormaken, zeg maar, met jonge spelers, professionaliteit zeg maar, dus ze daar naartoe brengen. En dat is gewoon weergeloos mooi werk. LWD pakt deze simmer de trieën weer op. Er komen naaie jongens bij. Ten eerste ken ik Vincent heel goed. Die heeft me heel snel overgehaald. Zeker omdat ze vorig seizoen een goed seizoen gehad hier hebben. En daar wil ik gewoon dit jaar aan bijdragen. En gewoon in ieder geval hetzelfde seizoen neerzetten en liever een beter seizoen nog. Dus dat is de belangrijkste reden. Ja. En er is een oude bekende. De jinnige Fries. Reinder Brandsma. Hij is onfieder worden. Een orenrol dus. Ja, soms wat meer de touw trekken, aan elkaar trekken. Op training de cultuur zetten van de daarin. Ik ben heel veel naar jongens in Europa, dus het was een bepaald niveau zetten van de eerste dag. Intussen liet LWD mooi de jonge selectie Sjen mooi te kennen in Den Bosch. Bij het skoft is het 50-53. Maar in de tweede helft is Den Bosch echt wel volle beter. Ze winnen met 82-94. Nou ja, vorige week hebben we in Oostende spelen, ik een Champions League team. Dan in de tweede helft dan hoe klasse is het toch. Maar ik denk een stukje leeftijd. Dus ja, daar moeten we mee leren omgaan. En dus ligt het een stunt als verliezen hier 4 voort. Maar je moet altijd hoop houden. Ja, dit zijn stuk voor stuk allemaal Europees spelende ploegen die we gezien hebben. Waar we toch elke keer wel heel dichtbij zijn, zeg maar. Dus voor een geheel nieuwe groep, zo aan de start van het seizoen. Maar misschien dat we deze jongens wel gewoon in de gaten mogen houden.